voor het jaar. Thee drinken, riappels schillen, afwasje, koffie zetten. Nou, dan is het 10 uur koffie drinken, plaatsjes wat bestellen in de kranten en dan ren ik het blokje om. Ik ga toen naar voet, etalage en dan ren ik een proppen. En dat is een heel goed ding, zeggen ze. Maar dan mag ik wel een keer een strijd voor jou staan om even wat te bekomen. Ja, ik mag graag even zien wat ze doen. Maar die dingen hebben wat in de balken, ja? Hier staat een winkel, dat weer de Spar. Dat is de squallen. Daar gaan we hier in de squallen. We zijn er verderop. En deze mensen houden op, die bereiken wachten. En toen hadden zij het gekregen. En zaten we, dan ben ik direct met inroegelen. Om te draaien en zo wat heen. En dan gingen de wind gewoon in een toeter. En de beurtschepers in een bel. En de boeren erop van Brio. Heel luid. En dan kies me heen gaan. Dan moet er even. Dat is altijd wel wat, ja. Die hier nooit voortmaken. Het mooie van Rupsdijk is gebeurd dan. He. Het oude. Toen deze verste breken kwam. Nou ja, toen is niks meer. Die kost net haast niet eens onder tro. En daar had ik een liedje hier met werk om. Daar zijn ze nog maar aan de gang, dat ben ik weer getrouwd. Dat was december 1959. En dan moest ik dat helemaal om. Ja, ik liep me rijden vanzelf met taxi, maar moest nog het helemaal om. En toen ben ik in april 60 ben ik begonnen de Maalboer met een bakfiets. En toen vinden ze hier nou aan de gang. Hier moet je wel bij overkant. Want daar hebben we niks meer en minder om. Ten was Wettenbreiger, punt uit, ja, je leidt wat heger. Om die sloepjes hier te langs te krijgen, maar er zat vol omheen. En ik weet net dat je wel wat langskomt. Ja, er zal wel een peer langskomen, maar ik zou net zitten. Als de brege kleer is, wat dan? Ik rennen. En dit blokje omrennen. En dan zou ik het wel. Zolang ik het doen kan. Maar haar leeftijd, jongen, het houdt een keer op. Voorlopig nog net nou? Hm? Voorlopig nog maar even net. Nee. Ik moet het al even, als het heel kan, een beetje meenemen. Hoe ze dit hartstikke.